Dag 12 van uw tournee terug het prachtige Friesland. Want waarom zoen je vier voort als het zat dichtbij ik te hellen is? Joet strikken we del in Tersol, een plakje met 354 inwoners. Wetter spelen hier iets een grote rol. En nou nog altijd, want het jouwt prachtige verbindings voor mensen op de fiets of mensen maar de boord. Welkom bij Simmery Friesland. Wat ben we mooi voort net. Je iets roen het wetter hier gewoon terug en daarom wat er zo ik wel het Venetië neemt. Nou, wetter is er net meer. Bij hem binnen nog wel, dat zegt Johanna. En ik zeg in de Oud-Tjerke dat nou wennen wordt. Ja, hier zit dus nog een wedstrijd. Maar wie achter het gediensje? Ja, dit is mooi achter het gediensje. Dus, ja, door jou, maar het is jouw hoes. Oh. Nou. Dat dadelijks. Eerst kan Siem mij misschien vertellen van hoe dat nou ziet. Dit wie het iets gewoon wetter. Ja, prachtig nou. Wij stoos die, dat we vroeger dus de Bregen. Dan ging dat wetter, dat ging hier onder terug. Dat ging daar helemaal lang, want nou die rare auto's stiet. Wanneer is dat tegengaan dan? Dat is in 1968 ben ze begonnen met de vetten dus tegen te doen. En ja, natuurlijk weer dat ik een groot voordeel, want wij bestien hier helemaal van de landbouw. Ja. Dus ja, alles moest tot wetter. Alles moest tot wetter verveend worden. Dus toen nou zei je van, goh, wel schande, hè? Ja. Veertje en Brechtjes wien je toch? Ja, als ik nog daarop even omschur, dan denk ik wel dat die wel een mooie tijd, romantische tijd. Maar ja, maar ik maar de tijd mooi in, dus we moesten degene die het nou dus het land verdedigen, die maakte ik een stukje brevetje kennen. Zo is dat. Dus de verbetering wie direct dat terug. Nou ben je een heel eind van Tersol. Nou ben we zeker een heel eind van de Tersol. En toch je hebt dit sluisje erbij. Ja, bij Tersol. Vertel. Ja, dit weer dus de onvoorroute van het Snittermaar. Want tel uit de Snittermaar. Ja, daar verder op terreinen te slozen. Nou, en dan koest je dus maar de boot en maar de prem. Je werkt een heel soort heer van het Snittermaar. Ja. Waar daar opladen en dan ging dus door de slozen naar de lege geen. En de lege geen, dat weer dus ze branden worden Tersol. Want de lege geen bestaat uit 5 dorpen. Hè? Ja. Dat is Raad, Poppenwier, Tersol, ze Brandenborn, Gouw, Offenwier. Wie een hele belangrijke trogvierroute. Dit is een belangrijke trogvier. Dit is de hoofdslozen waren. Maar nou wordt het gebruikt om, hier kun je prachtig fietsen. Puur voor toeristen. Ja. Ja, er zijn alweer bootje mee en die varen dus over de maar. En dan gaan ze hier terug en dan gaan ze daar wat ver terug. Dan komen ze niet vooruit. Ja. Maar ze kennen dus ruk zo verderop. En dan komen ze dus over raad en gaan ze de zwetten terug en dan komt die lauwt uit. Ja, wat dat ingeet, jongen, dan is het schitterend mooi om je zomerdag eens een keer maar de boot terug te gaan. Echt weer. Of maar de fiets. Ja, maar de fiets, inderdaad. Ja, je roert hinnen dan, net Dat voor het moet ik wetter, zeggen, dat valt aan, maar dan kan je maar een wetterfiets, hè? Ja. Prachtig. Nou, intussen zal Johanna even de vrouw van de bloemetjes en de bijtjes zien. Ik heb een bijenpak om mijn kap. Dat niet die zicht net stutsen worden kerst. En in de regel door we wanten om. Kan die bijen net steken, gaat die bijen net dicht. Voordat we de kast iepen maken, of we maken een beetje iepen, jouw is een beetje reek om de bijen een beetje te kalmeren. De dekplank die helle straal en dan kan je er gewoon inkomen en dan kan je de raampjes eruit tillen. En dan kan je dus zien als het goed is of net goed, dat er eigen in zitten. En dan we zien al wat rond die aan moeten, of wat er al koning in het dorp in zit, dat ze zwermen willen. En nou ja, zo moet je dat in de gaten houden.
Dit is echt de oorspronkelijke zwarte bij die hier dus 20 jaar in heel Noordwest-Europa voorkwam. En die is helemaal aangepast om dit klimaat. En ze leven en ze floreren. We hebben 15 jaar net bestreden en het gaat hartstikke goed. Ja, het is een hele bijzondere materie. En ik kan zo'n uur van zijn kast zitten gaan. Nou, ja. Hier komen we in het kerkje van Tersol. Oh, wat prachtig. Prachtig mooi kerkje. En een tentoonstelling. Ja, dat is dus kunstenares Thora Justussen die dat dus dient had. Ja, dat heeft een geweldig dient. Het zijn portretten van Tersolsters. Portretten van Tersolsters en er zit ook een beschutting bij wat het dus precies inhoudt. Wat de meesten dus dient en doorwerken wat ze hier dus hengen. Deze foto gaan razen we wij. En dan komen we naar een versie. Dus Oh, wat leuk. Er komt elke keer een beurt. Elke keer ja, komt er bij oren een beurt die dus ja, een bijzonder iets dient. Ja, al bijzonder, maar omdat het al een bijzondere meisje is in het dorp natuurlijk. Je bent niet alleen nog maar bijzondere meisjes. Je bent niet alleen nog maar bijzondere meisje. Echt wel. Ja. Dank u wel. Klaar, Ik heb een mooie indruk kregen van Tersolsa. super, super. Ik ga naar de Oortjerken. Ik ren nu over het Tjerkenpaad, zo rond de Griffemeerden, net iets naar de Tjerken. Het is nu Wenhoes worden. En ik moet binnen zien. Die mag wel groot worden. Goeie. Nou, goedemorgen. Kom erin. Graag. Ik ben heel benieuwd hoe het hier uitziet van Ja, binnen. dan komt door het Sjerkenpaad. De weer de goede route, hè? Dat is weer een goede route. Dus dit weer net iets de Griffemeerde Tjerken. Ja, dit het tot 1913 het Griffemeerde Kerk geweest. En toen is er een wenhuis van maken. Je hebt iets nog een ronding onder zitten, die hebben ze eruit halen. En dan kan ze het zien, ze hebben gewoon kozijnen erin zetten. En toen werd het een wenhuis. En toen ben er, ja, verschillende mensen hadden het natuurlijk hierin wennen. Het is toen de steden kocht van de kerk, trouwens zeker de Hardenstraat. En die betalen er 400 voor. Oh. Dus ja, dat kan je Jotterdam net voorstellen, maar al die hoge prijzen van Jotterdam. Dus. En verder, nou ja, een derde aantal dingen ben eigenlijk nog het oude Bleun, het Sjerkeruut, dat ja. er zit. Nou, het bedschut, zet ik het dan in, dat is nog van 1913. En zeg maar, de squasje mantel, dat reken nog van 1913. Toen de kerk gebouwd worden moest, zit een bepaling bij dat de gereformeerde kerken, die moest 200 meter van de hervormde kerk afstaan. Want de gereformeerden die mochten de hervormden net jong meer. En ja. Dat wederzijds. Maar op een gegeven moment is blijken van, nou is het maar een afstand van 104 meter. Maar toen had de burgemeester, die had gewoon even door het hier in de sluits en die zei, nou het mooi. Dus ja. Vandaar dat daar de kerk hier komen is. Maar het heeft niet eens heel lang kerken Nee, geweest dan. het heeft maar 24 jaar kerken geweest. En toen waren gereformeerde gemeenschapjes zo groot. Dat, ja, ze groeiden eruit en toen is er op het Westerrijn een nieuwe kerk gebouwd. Ik zei wel, nou kan je wel radio kennen, want nou kan de gereformeerden hier niet overheen kennen. Dus, ja. Zo verhoort dat, hè? Ik ben hier mooi. Dus. En geen les van de hervormde kerken, 104 meter verderop? Nee, daar heb ik geen les van. Nee. Dus, zo mag je daar niks zien? Ja, want je zeker. zei, er zit nog een oud bedstee, bedgeskut. Ja, hier zit dus nog een bedstee en er zit nog een kelder zit eronder. Dus, ja. Maar wie achter het gediensje? Ja, dit is mooi achter het gediensje. Dus, ja, doe jou, maar het is jouw hoes. Oh. Nou. Maar dat is dus net meer van de kerken, maar dat is wel van doet het Benhuis. Dat is het letter erin bouwt, zeg maar. Dus, sliep je erin? Als het simpelste warm boven wordt, dan sliep ik hier inderdaad worden. Want dan, ja, daar is lekker cool. Nou, fijn dat je er even zien mocht. Ja, graag gedaan. Ik ben er aan die kant inkwam, ging ik er aan deze kant maar weer uit. Goeie! Smoekje, hè? Maar droege voeten verliet ik lieds Venetië van de Legeen. Ik Tersol is simmer in Friesland. Morgen ben we er weer en dan vanuit Vrouw Bloed.